Hoi, wie ben jij? Ik ben Chihiro, ik ben actief in Code Rood, Climate Liberation Blog, onder andere. Ja, waarom zijn we hier? Omdat alles wat me lief is, ofwel wordt vernield of wordt bedreigd. En ja, die vernielingskracht komt van meerdere kanten uit de politiek. En ik zie dat daar onderhevig aan de manier waarop de aarde en mensen vernield worden, witte suprematie en koloniaal kapitalisme een grote rol speelt. Denk je dat vandaag een antiracisme demo daarbij tegen helpt? Ik denk dat een antiracisme demo vooral helpt om de mensen te verenigen. Alle verschillende mensen met verschillende achtergronden, van ongedocumenteerde vluchtelingen tot mensen die strijden voor een gelijkwaardig onderwijs, tot werk, gelijkwaardigheid op de arbeidsmarkt, tot het klimaatracisme. Dat heel belangrijk is om de handen in één te slaan, want een van de dingen wat we zien met onderdrukking en vernieling is dat er verdeeldheid wordt gezaaid. En ik denk dat protest een heel mooie manier is om samen te komen en daardoor ook samen uiteindelijk het verschil te gaan maken. Oké, wat hoop je voor de nabije toekomst voor Nederland en wereldwijd voor getroffenen van klimaatverandering en chaos? Ja. Als ik kijk naar Mozambique, naar Malawi, Zimbabwe, wat we nu zien met een cycloon die volgens mij niet naar een random naam als Idai vernoemd moet worden, maar naar Shell of naar Chevron of naar Exxon. Dan zien we waar het echte ecoterrorisme vandaan komt. En zien we ook dat er een rekening betaald moet worden voor reparatie. Reparatie voor heel letterlijk adaptatie en hulp aan de gebieden, maar ook gewoon een systematische landroof en plundering. Daar moet ook reparatie voor komen, zodat mensen zelf hun herstel kunnen inrichten en niet middels een zogenaamd hulplijntje. Dus dat is iets waar ik op inzet. En we moeten van de fossiele industrie af, we moeten een eind aan olie maken. En de manier waarop we dat moeten doen, moeten we ook vanuit een nieuwe ideologie doen van gelijkwaardigheid. Zolang we denken dat sommig leven geen waarde heeft, blijven we het opofferen voor winst. Dus dat gaat hand in hand, volgens mij. Dankjewel.